De 10-jarige jubileumeditie van de Admiraliteitsdagen in Dokkum gaat dit jaar net terug. Het feest wordt verplaatst naar september 2021, maakt het bestuur bekend. Het gaat dit jaar helaas net terug. Nou ja, we weten al wat er aan de hand is. Op dit moment zijn we in april. We weten nog net hoe het eruit ziet in september. Opbrengsten van sponsoren is natuurlijk een belangrijk ding. Bedrijfsleven had een uitdaging in deze tijd. We hopen dat iets snel weer genoeg handel krijgen. Maar op dit stuit is het een lastige vraag om sponsoren te vragen, om uit te doen. En wat denk ik nog belangrijker is, we weten net hoe de gezondheidssituatie er dan uitziet in september. En het brengt altijd een heel soort mensen naar Dokkum. Daarvoor doen we het ook. En daarom is het heel pijnlijk en lastig geweest om het vooruit te scoren. Omdat het juist nou heel belangrijk is, denk ik, om elkaar na december en in december weer te treffen. Uit heel Noord-Friesland en uit heel Noord-Nederland. Maar het is volgens u, we weten nog net hoe het er dan uitziet, net verstandig om dan zoveel mensen bij elkaar te zetten. Dus helaas dit jaar geen Admiraliteitsdagen. Het is al een jaar, zei je altijd min waar geweest. Maar stel je voor dat het natuurlijk fantastisch mooi waar is, dat zal het nog drukker worden. Dat is nou net verstandig. Het is natuurlijk, er zijn heel wat commissies die al een heel soort leuke dingen betocht. In het kader van het jubileum, de Challenge of the Admiraal. We zoeken naar 2 weekenden daar. Eigenlijk 10 dagen, Admiraliteitsdagen. Maar dat kan in de ijskast. Dat is even een domperwest. We zijn al een paar weken met deze beslissing bezig. Dat doen we net samen, dat heb ik net samen gedaan. Want wij beseffen u heel goed dat het voor uw regio en voor uw stad een enorme economische impuls is dat we dit feest hier houden. Uiteindelijk maar wij, maar een hele club met vrijwilligers het wel doen. En ik wil het net, of wij willen het, die hele club ik net ondwan. We zijn misschien genoeg dingen dat we nou even uw zware noemertje. En dat is eerst zoenbleeuwen en dan als het kind. Maar maten weer heel snel even de stad in, naar Holwert, naar Morra, naar Den Bosch, naar de Westerijn om weer terrasjes op en naar de winkels daar. Dat is nou uw eerste zorg meegenomen. Wat we nou nog ontinken, maar dat zullen we de komende weken en maanden besjuggen. Dat we net onder de naam Admiraliteitsdagen, maar misschien iets kleinschaligs voor de stad nog doggen, maar wat orenpartijen te geren. Om toch wat een oorgezelligheid in de stad te krijgen. Maar daar is op dit moment nog geen sprake van. En zeker net onder de vlag van de Admiraliteitsdagen. Maar meid zie je maar kleer voor volgend jaar.